Beppe hier vroeger in een winkeltje, in een huisje. En goed, op een gegeven moment links een paar huisjes bijkocht, verbouwen. Op een gegeven moment rechts een paar huisjes bij. En ja, dan heb je een winkel van 60 meter lang. En de diepte is maar een meter of 8 of 10. Ja. En dat voldocht eigenlijk net? Nee, dat verwacht je meestal nog niet meer van een supermarkt. Die verwacht je een grote winkel, overzichtelijke winkel. En ja, goed, daar wil ik wel heen natuurlijk. Dit is de locatie. Hier loopt nog een stukje braak. Hier heeft voorheen ik wat wenningen staan van het zorgcentrum. Dat is oudbrutsen destijds. En ja, momenteel komt er niks voor in plak. En daarom ben ik nou weer aan zet, zeg maar. Ja. Want het is een flink stuk, hè? Ja, het is zeker een heel groot stuk. Ik kan er een supermarktdeel zetten van 1000 kanten meter dus. En de plan wint ze mooi met de 2 appartementenblokken, met wat royaler appartementen dan het huidige Talmenstaten. Ja, daar hebben toch best een soort mensen zin om.